Hier begint het Kolmer oproer als opstandelingen arbeiderrijders uit de gevangenis willen bevrijden. Die gevangenis was destijds gevestigd in het rechthuis hier achter mij. Onlangs werd bekend dat hier een grote partij wapens gevonden zou zijn. Althans, dat werd beweerd. Het zouden wapens zijn uit het begin van het Kolmer oproer. We waren aan het graven geweest en ze zijn hier druk bezig op de wallen allemaal. De fundering van de oude brug ligt tevoorschijn. En wij dachten, als we dit bericht nou eens een keer plaatsen. De reacties die waren gewoon overbluffend. De telefoon stond roodgroeiend. De appjes vlogen over en weer. De gemeente stond hier eigenlijk binnen een uur op de stoep om te checken als het waar was. Heel bijzonder is dat natuurlijk. En voor de eigenaar helemaal. Maar voor Kolmers denk ik ook. Bijzonder. Ja, heel bijzonder. Ja, prachtig. Prachtig. Dat hoort bij de oude tijd, hè? Ik was nieuwsgierig, dus... Nooit verwacht dat het hier nog zou liggen. Het is een grap. Nee, dat ligt het daar. Nee. Nou, dat is ik vooral. Wat ik weer dan? Het zijn nepgeweren. Nep? Ja. Nou, vergeet me dat dan. Kom je bij je al in de fietsen? Het zijn niet de echte wapens. Het zijn de wapens die worden gebruikt in het stuk van Salomon, het Kolmer oproer. Nee, ik vind hem hartstikke goed. Het is een hele goeie. Ik ben benieuwd wie er nog meer in trapt. Geeft helemaal niks. Nee. Dat is het leuke toch? Een oproep voor het Kolmer oproer in juli. Dus, mensen gaan kijken. Ik weet ook wel dat het 1 april is, maar... We dachten al van het kon wel eens een 1 april grap zijn. Maar toch bent u gekomen. Ja, maar ik ben gekomen om te kijken van hoe het was. Ik ben hier nog nooit onder geweest.